Een historisch bezoek. Paus Franciscus was vandaag in de Iraakse stad Mosul. In een decor waarin de sporen van terreurorganisatie IS nog goed te zien zijn. Mosul was nog maar een paar jaar geleden het bolwerk van Islamitische Staat. Het bezoek van de paus is een steun voor de christelijke minderheid in Irak. Niets was heilig voor terreurbeweging Islamitische Staat. Mensenlevens, moskeeën en zeker kerken niet. Maar vandaag, tussen de ruïnes en het puin, staat de paus. Oggi tutti eleviamo le nostre voci in preghiera a Dio onnipotente per tutte le vittime della guerra e dei conflitti armati. In de donkerste dagen zijn de christenen hier verdreven, vermoord. Nog geen 5 jaar later is het bezoek van de paus een overwinning. Maar veel christenen zijn er niet meer in Mosul. السبس أنا الموجود ماكو مسيحيين كان أكو لي فوق بيتين لاخ مسيحيين فوق هذا البيت ورانا كان أكو بيتين كان أكو يعني تقريبا ما يقارب 12-13 عائلة مسيحيين بيوت بالمنطقة. Het bezoek van de paus mag een hart onder de riem zijn. Van de 1,5 miljoen christenen in Irak 20 jaar geleden zijn er nog maar zo'n 200 tot 300.000 gebleven. Want verreweg de meeste christenen uit Irak zijn gevlucht. Ze hebben asiel gekregen in de Verenigde Staten, in Canada, bij ons in Europa. En hoewel de beelden van dit bezoek hoopvol zijn, keert er bijna niemand terug. Hier tussen de Eufraat en de Tigris is ooit het christelijk leven ontstaan. Vandaag wordt in Irak gevierd dat het er nog is. Of het ooit weer in volle glorie terugkeert, daar kan alleen maar voor gebeden worden. Olaf Koens, RTL Nieuws, Istanbul.